Ja, ik wou even terugkomen op Van Basten. Want het is een beetje, komen de hypocriete geluiden uit Heerenveen van dat iedereen zo betreurt dat Van Basten weggaat. Ze waren met stomheid geslagen. Dat wel. Ze waren wel met stomheid geslagen. Maar ik heb de indruk dat ze het niet zeggen, maar er eigenlijk ook wel blij om zijn. Want ze vonden Van Basten een ontzettende aardige kerel. En ze vonden Van Basten een autoriteit. En de combinatie Heerenveen en Van Basten, dat was naar buiten uit. Heb je wel een mooi boegbeeld. Ja. Maar ze vinden Van Basten eigenlijk een hopeloze trainer. Dat vonden ze al het hele jaar. Maar Riemer van der Velde en Foppe de Haan hebben zich wel sterk gemaakt dat hij zou blijven. Want ze hadden wel een zwak voor hem. En ze vonden ook, de punten werden gepakt, dat ze daar niet over moesten vallen. Maar binnen de technische staf, binnen de spelersgroep, heeft Van Basten als trainer het nooit waar kunnen maken. Ze vonden hem tactisch slecht. En wat ze heel onprettig vonden, hoort hier assistent? Henk Herder. Henk Herder. Dat vonden ze namelijk de man die alles doorlulde. Ze zeiden, we konden in de kleedkamer niks zeggen. En als Herder iets hoorde, die briefde dat allemaal door. En ze vonden Herder helemaal een waardeloze trainer die helemaal niets kon. Die zit er ook heel lang bij die club op. Ja, maar die twee waren ze heel ontevreden over. En Van Basten was met die gesprekken met Riemer en Foppe zo ver dat hij eigenlijk wel zou blijven. Zo is Riemer ook op vakantie gegaan naar Curaçao. Maar dat is daar gaan rondzingen dat hij zou blijven. En dan zitten we nog een jaar of 2 jaar opgezadeld met een trainer die het tactisch niet aan kan. En de trainingen zijn ook niet om aan te gluren. En die geluiden zijn bij hem terechtgekomen. En heeft Marco min of meer zijn conclusies uitgetrokken. Buiten het feit dat Finn Bogason natuurlijk verkocht wordt. Dat er geen geld is, omdat nog steeds verlies geleid wordt. Dat er geen investeringen plaats kunnen vinden. Daarbij heeft Marco, die linksbuiten van VVV, daar heeft hij 2 jaar om gezeurd. Ja. Wilschut. Het eerste jaar heeft Riemer dat nog tegengehouden. Het tweede jaar was Riemer weg. Heeft Johan Hansma hem zijn zin gegeven. Maar niemand bij Heerenveen had vertrouwen in Wilschut. Die is ook hopeloos de mist in gegaan, maar dat is toch een beetje een blind paard, die jongen. En bij VVV deed hij het wel leuk, maar bij Heerenveen kon hij het niet bezighouden. Dus hij heeft heel veel gezag binnen die club verloren. Dus eigenlijk vinden ze het jammer dat het boegbeeld weg is, maar de trainer van Basten zijn ze eigenlijk wel blij, want het lost ook een hele hoop problemen op.